Jullie zijn bij een ceremoniële plaatsing van de boom, van de koboom. De afgelopen weken steeds meer gaan groeien. Steeds meer gaan groeien dat wij een nieuw jasje kregen. En ja, dat is zo gaaf om te zien. De samenhorigheid, de betrokkenheid. 1, 2, 3, ja! De boom is geplant omdat wij een middelpunt van onze speeltuin wilden hebben. We hebben de afgelopen jaren hebben wij steeds meer onderhoud van de speeltuin zelf bij op ons genomen. En zijn wij door middel van wijkdeals met de gemeente Vlaardingen hebben wij een heel hoop voor elkaar gekregen. Zoals het nieuwe speelgedeelte, want er stond hier eerst een voetbalkooi en die moest weg. En toen hebben we, vandaag hebben we dan de laatste hand gelegd aan aan fase 1 van ons groenonderhoud dat wij weer zelf willen gaan doen. En dan in samenwerking met de gemeente Vlaardingen en onze hovenier Verschuren. Bewoners hier in de Koningsstraat die hebben nogal wat problemen gehad in het verleden met een voetbalkooi op de plek waar we staan. Er was veel overlast van wat opgroeiende jeugd om het zomaar uit te drukken. En op een gegeven moment kwamen er ideeën vanuit de bewoners van eigenlijk willen we iets heel anders hier hebben. Ja, dat is geworden zoals het hier nu om ons heen is. Met een speelplaats, met nieuwe tegels. Er waren allemaal bossages hier omheen, die zagen er niet uit. En op een gegeven moment hebben wij als gemeente deals gesloten met de bewoners. Van joh, als wij nou zorgen dat de stenen er liggen en als wij nou zorgen dat de planten komen, zijn jullie dan bereid om ze erin te zetten? Nou, dat vonden ze allemaal geweldig, vonden ze fantastisch. Het is ingericht zoals de bewoners het graag willen. En wij als gemeente hebben er eigenlijk ook nog eens een keertje baat bij dat je gewoon iets hebt wat de bewoners ook graag willen. Fase 2 is dat we de beplanting rondom het uitlaatveldje van de honden willen gaan aanpakken. En we willen verkeersverlagende activiteiten of verkeerslagende maatregelen gaan treffen bij de seniorenflat. En wiens plan is dit? Het plan is van een bewonersgroep. Wij hebben als bewonersgroep zijn wij plannen gaan maken om te kijken van wat kunnen we doen om onze leefbaarheid van ons speelpleintje wat meer te verhogen. En dat doen we vooral op gebieden van sociale contacten, maar ook ja, in de uitstraling en het verbeteren van hoe het is zeg maar, hier. Ja. Ik vind het sowieso fantastisch, ik vind het er mooi uitzien. Maar al zou ik het niet mooi vinden, en dat wil ik ook benadrukken, daar gaat het mij niet eens om. Ik ben ontzettend tevreden omdat de bewoners tevreden zijn. Ja, ik ben helemaal blij verrast over hoe mooi het is geworden. En ik zie steeds meer ons plein opknappen en dat is echt heel erg leuk. Ja. Ja, dat is echt super. Ja. Wat denkt u dat de kinderen ervan vinden? Ja, je ziet het. Ze komen uit school en ze gaan allemaal helpen. En dat vinden ze echt heel erg leuk. En het nieuwe speelgedeelte is ook zo'n groot feest voor hun. Ze komen uit school en ze gaan eigenlijk altijd meteen de speeltuin in. Je ziet hier maar weinig kinderen binnen achter de computer zitten.